Nu staan we met z'n allen, en met z'n allen bedoel ik de natuurkundigen die de elementaire deeltjesfysica doen, op een drempel om een heel groot nieuw experiment te doen, waarvan de uitslag totaal onbekend zal zijn. We hebben verwachtingen, die kunnen bewaarheid worden, maar die kunnen ook gefalsifieerd worden. En we kijken nu met grote ogen wat hier uit gaat komen. Ja, de vraag of er een gehele uiteindelijke waarheid is een moeilijke vraag. De wetenschappers verschillen individueel van mening hierover. Ze geven allemaal een eigen invulling aan die vraag. Ik zelf verwacht dat er geen ultieme waarheid is. Dus de uitspraak om de uiteindelijke formule te vinden, de theory of everything waar vaak over gesproken wordt, die verwacht ik niet dat wij bereiken. En ik denk dat dit te maken heeft met het feit dat we in de vraag van hoe de wereld in elkaar steekt niet kunnen beantwoorden waarom de materie zo in elkaar steekt als die doet. In mijn mening is dit een beschrijving van de werkelijkheid. De natuurkunde ziet niet de werkelijkheid, maar ze modelleert de werkelijkheid. We beschrijven hoe dingen werken en niet verder dan dat. Onomstotelijke waarheden zijn heel moeilijk in de wetenschap, omdat, zoals ik al eerder zei, waarheden worden gerelateerd aan metingen. En elke meting, elk experiment dat je doet, heeft een onzekerheid of een fout. Nou zijn er wel bepaalde waarnemingen die je doet vanuit de ruimte, kijken naar de aarde en ik zie dat die rond is, leidt tot de sterke overtuiging dat de aarde inderdaad niet plat is. Het is niet helemaal onomstotelijk, maar dit is bij een aan de zekerheid grenzende waarschijnlijkheid waar. Kijk, als wetenschapper moet je altijd de slag om de arm nemen en het zou kunnen zijn dat er een of andere kosmische lens in de ruimte hangt voor de aarde, waardoor dat je naar de aarde kijkt en je ziet hem rond terwijl die plat is. Maar het is een heel absurd idee, maar